staan hier in Opdorp. Jouw nieuwe cd wordt hier voorgesteld, Gino. Dat klopt, ja, dat klopt helemaal. Betoverd, van waar komt dat? Wel, er staat een nummer op, Betoverd door jou. Dat is een nummer waarvan ik de tekst zelf geschreven heb. En we waren dus op zoek naar een geschikte titel om het album te coveren. En ik vond Betoverd wel eens de aanspraak. Dus laat u betoveren, zou ik zeggen, even. Ik heb toch al een paar keer het woord teruggehoord vanavond in een paar liedjes op Betoveren. Dus ergens? Wel, zoals ik zeg, het is een spannend album, denk ik. Er staan liedjes op dat de mensen wel kennen van vorige optredens en zo. Er staat ook een nummer op van een vorig album. Maar er zijn ook wel heel wat nieuwe nummers. En er zijn ook een 3 of 4 teksten dat ik zelf geschreven heb. Dus op die manier laat u betoveren. Ja. We hebben hier ook vandaag de 1000 dromen gehoord. Een nummer die toch wel heel wat nummer 1 hits opgeleverd heeft. Zowel bij ons, heb je daar toch een paar weken mee op nummer 1 gestaan? 1000 keer aan jou gedacht. Wel, ik ken het nummer eigenlijk oorspronkelijk van Corrie Konings. Dus ik heb het afgelopen jaar in 2017 met haar mogen samenwerken in een restaurant, een Goeiedag in Lissewegen. En ik heb het nummer daar voor het eerst gehoord. En ik vond het wel een leuke melodie. Ik vond het ook een stevig liedje. En ik dacht zo van, ja, dat is wel een nummer, denk ik, dat mij ligt. Maar ik ben dan ook te weten gekomen dat het eigenlijk een Duitsstalig nummer is. Maar ik vond dat het een nummer was dat thuis hoorde op de album van mij. 1000 keer aan jou gedacht. Ja. En die mooie dromen was het. Het is mooie dromen, hè? Ah, inderdaad. Ik wil dromen, is het eigenlijk. Ik wil dromen, ja. Dat is een single van mij geweest. Inderdaad, oorspronkelijk een nummer dat geschreven werd door Wim Ravel. Maar Wim Ravel was vroeger uit mijn streek Denderbellen. En dat hoorde eigenlijk bij Lebbeek. Wiese hoort bij Lebbeek eigenlijk. En ik vond dat ook een heel leuk nummer. Kwestie omdat de mensen in de zaal het ook kunnen meedoen. Ik vraag dan gewoon bij dromen telkens hun armen in de lucht te steken. Ja, en de meeste mensen die het voor het eerst horen, die missen constant. Dus op die manier is het leuk. Maar dat is een nummer dat heel goed onthaald geweest is bij MenTV. Maar dat heeft nog nooit op een album gestaan. Vandaar dat het ook nu bij Betoverd in mijn album komt te staan. Ja. Voilà. Ik ben alvast benieuwd naar die nieuwe videoclip van jou. Voor die terug in onze clips op 5. Ah, wel, wij hebben die op 8 januari opgenomen. En ik heb ondertussen mogen vernemen dat die werd van 18 januari onthaald bij MenTV. En er zijn al mensen die hem verschillende keren gezien hebben. Dus ja, ik ben zeer vereerd dat ze hem willen draaien. Ja. Wel, ik zou zeggen, geef nog een laatste boodschap mee aan onze kijkers van Witchu TV. Dat ze zeker en vast stemmen op jouw nieuwe clip. Hè? Wel, er komt een douchescène in de nieuwe clip van Betoverd door jou. Meteen de titeltrack van de single, van de cd. En ik zou zeggen tegen de mensen, als ze benieuwd zijn naar Betoverd, of wat dat Betoverd wil zeggen, dat ze dan gewoon mijn album kopen. En dan weten ze het gewoon helemaal. Voilà, ik ben alleszins benieuwd naar die clip, vooral die douchescène. En dat daar vooral iedereen kan op staan. Spannend. Voilà, alleszins bedankt en nog heel veel succes. Hè. Heel graag gedaan, dank u wel. Het is ook een heel mooi nummer, de nieuwe single. Dus ik stel voor dat we hier nog een keer gaan zitten. Is dat goed? Betoverd, door je avond allemaal! Ik voel me compleet overdonderd. Hoe jij naar me kijkt en mij bewondert. Je knipoogde naar mij daar in het donker. En ik voelde me dadelijk verwonderd. Waarom steer jij toch met zijn gevoelens? Ik vraag me af, wat is jouw bedoeling? Ik ben voor eeuwig verloren, voor altijd betoverd door jou. Ongeneesbaar zijn jouw medicijnen. Verliefd, maar jij blijft nooit de mijne. Soms voelt het zo goed, wat je met me doet. Ik voel de kriebels in mijn bloed. Waarom speel jij toch met zijn gevoelens? Ik vraag me af, wat is jouw bedoeling? Ik ben voor eeuwig verloren, voor altijd betoverd door jou. Voor eeuwig verloren, betoverd door jou. Ik weet voor altijd dat ik van je hou. Voor eeuwig verloren, betoverd door jou. Ik weet voor altijd dat ik van je hou.
dan sta jij mij aan alsof ik moe ben. Zo gaat dat telkens heen waar men jou kent, in elke zaal of ieder feest waar jij bent. Waarom speel jij toch met mijn gevoelens? Ik vraag me af, wat is jouw bedoeling? Ik ben voor eeuwig verloren, voor altijd betoverd door jou. Ik weet voor altijd.